Wat heb jij afgelopen zomer allemaal gedaan? Ja, gewoon heel veel opgetreden. Voor deze maand ook nog. Er staan 30 optredens. Ja, het is haast niet te geloven. Maar ik ben zo druk en ik kom net terug uit het buitenland. Voor een tour hebben we daar gedaan. Ik stond dinsdagavond in Lloret de Mar. Woensdagavond in Gran Canaria. Donderdagavond in Salau. Ja, nu vandaag ben ik bij Radio NL en TV Oranje. 30 optredens in 1 maand. Ja, zo'n gekhuis. Zometeen heb ik er nog 2. En dan gewoon ook door de week. Maandag moet ik optreden, dinsdag, woensdag, donderdag en dan gewoon weer het weekend. Dus ja, het gaat als een trein. Nee, ik doe nu de tellers voor dit jaar staat op 240 optredens. Dus we gaan dit jaar weer tegen de 300 optredens aan doen. En dat is nu al 4 jaar lang op rij. Dus ja, dan mag je denk ik wel bij de artiesten horen, ja. Had je dat 10 jaar geleden durven dromen? Nee, zeker niet. Wel altijd gehoopt. Ik heb wel altijd gezegd van ik ga een artiest worden. Maar dat zeggen mensen tegenwoordig al heel snel. Maar dat is niet zo makkelijk als het lijkt. Je moet ten eerste eigen liedjes hebben. En dan ook nog hopen dat mensen je liedjes accepteren. En dat de mensen de liedjes gaan meezingen. En ik heb dat geluk allemaal gehad, gelukkig. Iedereen doet de liedjes mee. En ja, een bomvolle agenda. En dat is wat een artiest wil.